flinke knallen wienen van de militairen in Broeksterwaard. Troch het middenwaar is het dit hier rijstig als het gaat om het afsteken van vuurwerk. Maar de Broeksters jouwen niet om een paar eindtrippen. Traditiegetrouw worden de karbidbussen om en om aanstutsen. We gaan een tuintje erbij en mooi vuurwerk. We proberen er een mooie dag van te maken. Kun je me nou wat verstaan? Ja. Want hoe gaat het met de heren? Ja, het gaat best. Ben je rekel hebt, maar dan helpt al een product. Filevorming wie er bij de Wallykoekencream in Burgum. Hoe lang is de eeuw in de rij? Ja, ben je dat toch wel of niet? Nou, een hoeren. Ja, Een hoeren, ja. Ben het zulke goede oliebal? Ja, die olieman is prima. We hebben leerder gewoon hier. Daarvoor gaan we hier ook heen, hè. Dit ziet er boeten goed uit met zijn rij. Met zo'n rij, ja, de mensen zijn allemaal tevreden, hè? Dan kom je terug. Het is de 6e week, dus ze hebben ze geprobeerd. En het wachten wordt beloond. Warme oliebollen. Dat dacht ik. De politie spreekt tot nota van een rijstige oudjaarsdag. Maar er binnen genoeg agenten aan het werk als er al ingrepen worden moet. Op de eerste plek hopen we natuurlijk dat het een hele gezellige en fijne dag wordt. Dat gaat het hartstikke goed. Maar jong ben we natuurlijk manmachtig oorlog aanwezig. En ja, altijd ergens uit de gewoon driegt erin, dan griepen wij in. Op goede plakken luidt het goed al klaar voor een oudjaarsvuur. De politie zou een helikopter vliegen laten om illegale brandbulten makkelijk opsporen te kunnen. Maar troch het minenzicht kan de helikopter net inzet worden. De politie doet daarom ook een beroep op burgers. We willen graag van de mensen adviseren dat er ergens bijvoorbeeld wat vernield wordt, maar vuurwerk iets opblazen wordt. Dat de mensen ons bellen, zodat wij er direct in gaan kunnen en degene die er door aanhouden. En verder letten wij op illegale vuren, waar die een vergunning van onvregen is. Die roemen we op, autowrakken roemen we op, caravans en alles wat mensen van plan zijn om in de bron te steken wat net kan en wat dus keren veroorzaakt wordt. Dat proberen wij te voorkomen en op te roemen.